Het was afgelopen vrijdagavond een gezellige drukte tijdens het 5x11 jubileumweekend van de Hazekeutel. Een avond van samen herinneringen ophalen en er waren optredens van de jeugdige cd-artiesten en Fabrizio en Nachtwerk die er de stemming al vroeg en goed inbrachten. Voor deze avond had de organisatie een aparte galerie ingericht. Wij hadden gewoon een leuk idee. Wij wouden beginnen bij 1964 wanneer onze vereniging is ontstaan. En wij dachten, kunnen we er iets moois, een draai aan geven. En daarom hebben wij het Reuniecafé bedacht. En we hebben dit jaar het 5x11 feest. En we dachten, we gaan een Reuniecafé erbij doen. En daardoor hebben we hier al onze prints hangen hier rondom. Van alle afgelopen jaren, vanaf het begin tot dit jaar. En daarom hebben wij een museum Reuniecafé eromheen gebouwd. De avond stond ook in het teken van een reunie van oud-prinsen en iedereen die zich verbonden voelt met de Hazekeutel. Er zien verschillende oud-prinsen komen kijken, want die willen toch nog even een foto bezichtigen van hoe hun er een paar jaar geleden uitgezien hebben of al 10 jaren uitgezien hebben. Dus het is wel leuk, dit valt wel in de goede aarde. Dit is een keer wat anders dan anders. Een van de bezoekers was oud-jeugdprins Pascal. Hij mocht in 1995 de Hazekeutel voorgaan. Toen was het, het was echt gezellig. Het was, we waren een stukje ouder als wat de tegenwoordige prinsen waren. Dus wij mochten al van een biertje genieten. Dus dat was echt heel gezellig toen. Ja, wij mochten regelmatig ergens langs. Ik weet nog dat wij met de prins van toen, van de grote Pielaars, hebben we nog een avondje stappen gehad. En dat was een heel gezellig avondje was dat. Dat was echt heel leuk. Ik kijk er graag met veel plezier naar terug. Ja. Ook de jeugdige bezoekers hadden het goed naar hun zin. Sommigen mochten dan ook samen met hun ouders dit feest vieren. Ik vind het sowieso superleuk carnaval te vieren en vooral ook met alle vriendinnen maakt het natuurlijk ook kei gezellig. En we kennen elkaar pas heel kort, maar natuurlijk is het al super gezellig om met z'n allen carnaval te vieren. Speciaal voor alle basisscholen wordt het feest nog eens voortgezet op vrijdag 1 maart in de Hazehut. Het water in de mond, de prins die uit de deur springt, raakt hij nog ooit de grond.